Señorita van Camila Cabello. Dit is, wat is zo'n Doja Cat? Ja, goed. Salsa. Life without me Swiss. What is this even for? Beautiful things deze movie. Nice. We will rock you for free. Grace Kelly. Okay, nou komt het maar aan. YMCA, ik weet niet wie dat is, maar It's Fun to Stay. Willem Botha. Breek op die senior. Ja. Ik kan teers aankom. Nee. Nee, I'm sorry. First way I'm sitting for the Royal. En Gangnam Style is why. Nee? Ek voel eigenlijk niet meer van uitzicht naar. Kijk, alles doen. Ik geloof het ook niet. Iets van die dingen gaat los. Dit ik probeer of het blijft. Yes! Ik ben bijna wel met mijn spears. Hou van Frankfurt. Nice. Oh, dit is... Dit is een baie lang intro nooit. Ja. Putte van iemand roep.